Hoeve Nieuw-Erenstein stamt uit 1753. Je kunt de eerste eigenaar alleen maar gelijk geven dat hij hier is gaan wonen. De hoeve ligt daar. En hier kijken we uit over de Anselvallei, toch? Hè? Ja, we zitten noordelijk van Kerkrade, westelijk van Chevermond. En de Anselvallei is eigenlijk een dal uitgesleten door de Anselerbeek. Ja. En er liggen eigenlijk twee boerderijen, Nieuw-Erenstein en Klare-Ansel. Die liggen een beetje op de helft op het plateau. Dat betekent dat ze de weilanden vroeger onderin hadden liggen. Ja. En de akkergronden die lagen bovenop. En precies gesitueerd tussen die weilanden en die bouwlanden lagen vroeger de boerderijen. Ja. Hoe groot is het gebied in feite, de Anselvallei? De Anselvallei is ongeveer 150 hectare en ongeveer de helft daarvan, 75 hectare, wordt door het Limburgs Landschap nu beheerd. Meest specifiek zijn eigenlijk de bronmilieus met hele specifieke soorten die gebonden zijn aan bronmilieus dus. Maar ook de oude hellingbossen die natuurlijk heel rijk zijn qua broedvogels. Bijzonder is dat dit het enige stuwmeer van Nederland schijnt te zijn. In de Anselerbeekdal. Ja. Ginder is een betonconstructie gebouwd. Heel ver weg zie ik het, hè? Lijkt Ja, een bunkertje lijkt het, hè? Echt een stuwdam, hè? Ja. Dus als de vallei dichtgemaakt, ja, dan kun je water vasthouden. En dat, zie je dan, dat heet dan hier de kranenweiers. Ja. Het wordt nu gevoed met grondwater en regenwater. Er zit heel veel vis op, met heel veel ook vissers. Ik heb begrepen dat hier 1400 mensen wel eens een hengeltje uitwerpen. Dit wisten wij helemaal niet, dat dit hier lag. Ja, ik denk dat een heleboel mensen in Limburg dit niet kennen. Dus dit is een plekje om te ontdekken. En mevrouw, foto gelukt? Ja, ik zal hem laten zien. Ja. Het is gewoon maar een zwaan hoor. Net had ik vuurtjes aan die kant. Ja. Hoe vaak komt u er nu? Want ik zie dat u hier met de scootmobiel bent. Dagelijks. Ja? Ja, het is geweldig hier. Het groeit, het bloeit. Lente is het mooiste wat er is. Ja. Als je in de natuur zit, dan leef je. Ik ben 79, ik heb veel gezien van de wereld. Fietsen ging sinds vorig jaar niet meer. En nu heb ik dit. Oké. Nou, veel plezier nog vandaag. En dan geniet je. Ja, goed zo. Oké. Jullie ook veel plezier. Ja, de hoeve wordt gerenoveerd, maar ook de bomen hier worden aangepakt, hè? Ja, we staan hier bij een klein landschapselement met een poel, een amfibieënpoel, waar in het voorjaar amfibieën hun eitjes kunnen afzetten. Ook knotbomen. In het verleden al geknot, maar dat moet je regelmatig opnieuw herhalen. Ja. Anders scheuren de knotbomen uit elkaar. En knotbomen staan bijvoorbeeld onbekend dat er ook weer steenuiltjes bijvoorbeeld in kunnen broeden. Dus het is niet alleen het gebouw. Het is ook niet alleen de natuur, maar we doen ook wel een landschap. En hier zie je een voorbeeld van activiteiten in landschapsherstel. We hebben in dit gebied ook wandelpaden aangelegd. We hebben nieuwe laan aangelegd en dat eigenlijk allemaal om te accentueren dat je hier een bijzonder stukje landschap hebt, gelegen te midden van druk bewoond en gebied. Je hoort het verkeer, hè? Je hoort vrachtwagens voorbij suizen. Het is echt een heel mooi groen gebied, hè, wat we openstellen voor de wandelaar, voor het publiek. En in die zin als een groene oase, eigenlijk midden in de stad.